man out and stunting. Kyle them tick like dumpling. Girl with big body jumping. Action ready for the thump. Goedemorgen dames en heren, sabah el khair, sabah el bah. Het is maandag. Derde week van quarantaine in Nederland. Oh my god, derde week. Ik ben hier met Karima, the one and only van Share Home. Zij heeft mij vanochtend opgehaald, want wij gaan samen even home shopping doen. Ik heb daar echt super veel zin in. Karima heeft namelijk een tijd geleden de woonkamer van mijn moeder gedecoreerd. Dat heeft ze echt super mooi gedaan. Mijn moeder was daar ook zo blij mee. En nu gaan we even voor mijzelf daar naartoe. En we gaan eventjes allemaal dingetjes kijken. Wij zien elkaar ook vandaag weer voor het eerst na een hele lange tijd. Ja, een hele lange tijd. Oh my god. Trouwens, dit is dag 1 van mijn nieuwe skincare routine. Dat vond ik wel eventjes belangrijk om te vermelden. Omdat ik samen met jullie echt naar het verschil wil gaan kijken van de aankomende dagen. Wat deze nieuwe skincare routine met mijn gezicht gaat doen. Ik heb nu de CE formule op van Skinuticals. En ik heb de B5 op. En ik heb een SPF 50 op. Want zoals je weet is het gewoon belangrijk om je gezicht aan alle tijden, ook al is er geen zon, te beschermen voor de zon. Dus dat is wat ik nu heb gedaan. En daarom heb ik verder eigenlijk geen make-up op gedaan. En ik dacht, laat me even alleen maar deze skincare producten aanbrengen. Ik heb een beetje lipgloss op. En ik heb mijn wenkbrauwen gekamd. That's it. Zoveel leuke dingen. Nou jongens, een paar uur later en dit is het geworden. Een hele kar vol, of eigenlijk twee kar vol. Maar zoals jullie zien zitten er allemaal gezellige dingen op deze kar. Dus tijd om af te rekenen, of zal ik zeggen tijd om te huilen. Nou, dat denk ik ook wel. Jongens, de situatie momenteel. Een overvolle auto. Die gaat met moeite dicht. Oh my god, mijn plantje. Karima, geef ons eventjes uitleg voor de mensen thuis die helemaal geen idee hebben zoals mij. Waar ze moeten beginnen bij het inrichten van een woning. Een aantal tips wat ik mee kan geven is heel belangrijk. Is een moodboard. En een moodboard houdt in zeg maar de accessoires en de meubels die je wil gaan gebruiken in je woning. Of in een slaapkamer of in een keuken. Daarbij komt natuurlijk ook een kleurenplan. Dat is ook echt heel belangrijk. De kleuren die natuurlijk samen matcht, die een geheel vormen. En daarbij is ook wel belangrijk een tekening. Dus of een 2D of een 3D tekening. En als je die tezamen legt, heb je één geheel en één plan. En vanuit daar kan je dus zeg maar jouw project voortzetten. Nou, dit heb ik dus allemaal niet gedaan voor mijn woning. Gelukkig gaan we nu enkel en alleen een kamer inrichten met dit allemaal en geen hele woning, dus ik ben nog niet te laat om dat bij jou af te nemen. Maar ik zal de gegevens van Karima eigenlijk ook met jullie delen in deze vlog. Mochten jullie wat van haar diensten willen afnemen, zij heeft zelf ook allerlei hele leuke interieur styling kussentjes. We gaan hier zo meteen naar huis en dan gaan we dit allemaal naar boven brengen en dan gaan we morgen echt aan de slag en de kamer helemaal een total makeover geven. Nou jongens, we hebben gedoucht. We hebben onze haren gefixt. Omema heeft mijn krullen gedaan vandaag. Wat vinden we ervan? Ik heb helemaal geen krullen. Ik heb gewoon golvend haar. Maar ze heeft echt haar best gedaan. Ze heeft geprobeerd het beste ervan te maken. Het is nu alweer 9 uur of 10 uur. En wij gaan om nog even verder tijd te doden. Gaan wij TikToks opnemen. Goedemorgen mensen. Just woke up. We gaan opstaan. We gaan douchen. En dan ga ik jullie meenemen naar de keuken. Want we gaan een ontbijtje maken. Ik heb een meter of een schaal.
En hier weeg ik alles mee. En dan zet ik hem op 0, zodat hij het bordje ook niet mee weegt. En dan weet ik in ieder geval hoeveel ik ga eten hiervan. 104 gram. Even 100 gram eigenlijk wegzetten. 103. Ja, nou, dit is 100. Dus ik ga vandaag 100 gram gehakt eten. En de rest bewaar ik voor morgen. En dan gooien we het ei erbij. Jongens, dit is het ontbijtje geworden. We hebben hier al eiwit met gehakt en een beetje sambal terasi en wat kruiden. We hebben een salade waar ik al een beetje van heb gegeten. En natuurlijk coconut water. Dit is het enige wat ik nog drink naast water. Dus dit is een top combinatie om de dag mee te starten. Nou, laten we eens voor de grap even kijken wat wij vandaag gegeten hebben. Ik heb alles ingevuld. Eiwit, runder gehakt, sambal terasi, tomaat, komkommer, kokoswater. Volgens mij was dit het allemaal. Nou, dan komen we uit op 45% van mijn dagelijkse eiwitbehoefte. Dus dat is echt top. Ik zit al bijna op de helft. Oeps, wacht even hoor. 22% aan vetten. Nou, dat is ook helemaal goed. En 11% koolhydraten. En ja, in totaal was dit dus 370 calorieën. Dus dat is gewoon top. Ik heb nog 1200 calorieën die ik vandaag nog mag eten. Dus dit was zeker een volwaardige ontbijt. En dan hebben we hier de tip van de dag. Sla ontbijt. Even kijken. Sla je ontbijt niet over. Nou jongens. Het hebben wij zeker niet gedaan. Het is helemaal op. Dit is mijn klein kantoortje. Zoals jullie wel zien. Al mijn ruïne ligt hier op tafel. Basically. En mijn watertje met citroen. En het wordt tijd om even mijn vlog te uploaden. Die is hier bezig. Love shoot in Parijs. Ik ben net klaar met het editen ervan. Dus ik kan niet wachten totdat deze online gaat eindelijk. En dan kan ik weer eigenlijk beginnen aan de volgende video. Jongens, ik ben even een beetje helemaal klaar met dat geëdit. Ik ben maar eventjes een rondje gaan lopen. En ik ga ook even langs bij een vriendin. Die hier in de buurt woont. Zij vroeg mij of ik vandaag eventjes langs wilde komen voor thee. En dat moet gewoon natuurlijk kunnen. Met gewoon de nodige voorzorgsmaatregelen. Handen wassen, spuiten, sproeien. Alles wat je moet doen om het maar zo veilig mogelijk te houden. Maar even een beetje tijd voor gezelligheid. Ik heb er wel zin in. Dames en heren, ik ben hier bij een hele gezellige vriendin, Ola, Mamohim. We gaan haar nu niet filmen. Maar we hebben net echt een hele leuke film gekeken. Dat is deze. Lion of the Desert met Omar Mokhtar. Dit is echt een super goed verhaal. Het is een waar gebeurde film. En als je nog eens eventjes educatief films wil kijken, dan moet je naar dit soort films kijken. Maar ik denk sowieso dat de hele Marokkaanse community afgelopen dagen naar Rizella heeft gekeken en alles wat er omheen draait. Maar dit is ook zeker wel een film die ik aanraad. Lion of the Desert. Luister, hou hem, give him money. Hij is wel een zin gebruikt, dus wat ik. Wauw, Monalisa gaat mij vandaag leren koken. Wat gaan we vandaag maken? Nou, vandaag hebben we besloten om Surinaams. Surinaams. We hebben elke dag een nieuw thema, hè, Fati? Ja, ik heb het gehoord. Vandaag, Surinaams. Gisteren, wat hebben we gisteren? We hebben sambal, oelek, we hebben ketchup, manis. Er komt nog meer groente aan. We hebben hier alvast wat garlic en wat koriander. Mohim,
De rest van de tutorial. De rest van de tutorial die komt er zo aan. En dan wordt het een dagje cooking with. Luister, ik heb vandaag de hele dag mijn voeding bijgehouden aan de kijkers thuis. Ja, dus het is goed dat ik ze ga laten zien wat ik als diner ga eten. Allemaal gezond. Alleen maar gezond. Volkoren spaghetti. Oh, oké. Okay. Opdracht gekregen, ik mag kip in het stokje zetten. Oh, mijn batterij is bijna op. Oh my god, nee. Ik heb geen oplader bij me. Hebben jullie een Canon camera hier? Camera, wat is dat? Een camera, schat. Nee. Jongens, onze sticky chicken, daar wordt eventjes wat suiker aan toegevoegd. Bruin suiker. Of honing mag ook. Of honing. Oh, lekker man. Good morning, sabah al khair. Jongens, het is een splinternieuwe dag. De zon schijnt buiten. Ik ben zo blij. Ik ben net wakker. Ik heb gedoucht en ik heb gelijk even mijn oordopjes ingedaan. Want het is tijd om mijn dag te starten met mijn workout met de ladies. Dus dat is wat ik nu ga doen. Ik heb superveel op de planning staan. Maar als eerst gaan we even beginnen met een workout met de meiden van mijn flexplek. Waar ik vroeger dus eigenlijk een kantoortje had, maar nu niet meer. Daar ga ik samen even mee trainen. Daarna ga ik even ontbijten. En daarna heb ik wat werk wat ik moet doen. Ik zou zeggen, let's start. Ja, let's just start. This feeling like it's starting now, starting now. I feel adventurous with you, and there is nothing that can hold us back, hold us back. We can do what we want to do, 'cause we got all the time in the world for better or worse. Nou jongens, ik heb een klein ontbijtje gemaakt, crackers met tonijn en tomatensaus, want ja. Even die eiwitten naar binnen werken met een beetje olie, koolhydraten. Zodat we in ieder geval de rest van de ochtend en middag goed doorkomen. En natuurlijk een glas water. Nou, daar zijn we dan. Ik heb een training staan met Novel. En Novel is een personal trainer met wie ik regelmatig train. Ik ging dus altijd één keer per week bij hem trainen in zijn gym, maar die is nu gesloten. Maar dat betekent niet dat we dus niet doorgaan met onze trainingen. Wij gaan gewoon buiten trainen. Dus als het goed is aangekomen. Ja hoor! Hij is daar, hij is daar. Dames en heren, dit is Novel, de big boss. En hij heeft alweer vet veel klaargelegd voor een heerlijke workout. Ik zie deze. Gaan we deze ook doen? Ik haat deze. Oh man, man, man. Ik heb het echt super koud. Maar goed, ik denk dat ik daar straks geen last meer van zal hebben. In ieder geval. Kom maar, kom maar, kom maar. Ja! Hop, erop. Netjes, gaan we weer. Ha. Juist, kom maar, gaan we weer. Oef, jongens.
De les zit erop. Maar dat kan je waarschijnlijk wel aan mijn haren zien. Oh my god. Man, man, man. De zon schijnt zo heerlijk, maar het is zo koud. Mijn handen zijn zo koud. Het is zo lekker warm in de auto. Nou, ik heb echt honger. Ik heb gelukkig wel bijna heel mijn fles opgedronken, want ik ben zo slecht aan het drinken. Ik ga nu even naar de Gamma, want ik moet een sticker halen voor thuis. Ik wil heel graag een raam even afplakken. Ik ben natuurlijk bezig met een hele renovatie, waar ik jullie later meer van ga laten zien. En daarna ga ik even langs bij mijn broer, denk ik. Want ik heb de kinderen heel erg gemist. Ja, dus voor nu gaan we eventjes naar de Gamma. Oké, dames en heren, ik heb gevonden wat ik zocht. Het duurde wel even, want er zijn zoveel verschillende van dat kleef. Papier stickerachtig om iets zo blurry te maken. Ik heb deze gekozen. Ja, het eindresultaat zien jullie later wel. Dus het maakt niet echt uit. Maar ik heb er maar eentje kunnen vinden, helaas. Oh, ik kan eigenlijk wel vragen of ze misschien nog een paar hebben in het magazijn liggen. Wacht. Be right back. Good morning. It is 7:30 and ik ben net wakker geworden. Ik ben net wakker. Ik heb gisteren mijn haar gewassen en gefeund. Zoals jullie wel kunnen zien. Nou, het is gewoon even tijd om te gaan douchen. Pray. En dan ga ik mijn morning exercise doen. To be continued. Ik ga nu even verder omkleden en dan ga ik naar buiten, want mijn moeder gaat op de fiets. En ik ga namelijk Slotenplas rennen. Nou jongens, ik ben aangekomen op Slotenplas. Ik heb een stukje gelopen. Ik ben aangekomen bij dit grote gebouw. En ja, hier ga ik beginnen. Ik ben benieuwd. Even kijken hoe laat het nu is. Ja, 10:25. Daar gaat ie. Oh my god. Mensen. 11:03. Oh. 10:25. 11:03. Wat is dat? Oef, 35:03. Oef. Wauw, 38 minuten. Oké, even een stretchje. Ah, ja, ook hier kom je hele leuke volgers tegen. Ik ben klaar met mijn make-up. En ik heb ook even ondertussen tijdens het filmen moest ik een kleine mascara challenge opnemen voor Bobbi Brown. Waarin ik twee verschillende mascara's gebruik. De ene is voor Smoky Eye en de andere is een No Smudge. Dus ja, nu gaan we naar de woonkamer en gaan we eventjes aan de slag. E-mails moeten beantwoord worden, foto's moeten bewerkt worden. En ik moet eventjes nadenken wat ik nog meer ga filmen. En ik heb nog heel veel video's die ook nog geëdit moeten worden. Ja, dus let's go. Het is inderdaad wel even leuk om te laten zien wat ik aan heb. Ik had een jurkje aan van de Zara. Die heb ik gekocht toen ik in Barcelona was. Mijn UX pantoffeltjes aan. Dit is mijn outfit van vandaag. Hallo jongens en dames. Hallo, welcome back. Ja, sorry, maar. Ik weet niks meer. Hallo, vlog is even die intro. Doe even die intro.
Dames en heren, wij zijn onderweg naar de toko. Ja. De Asian Wholesale Toko in Duivendrecht. En zij verkopen daar allerlei Asian goodies en eten en lekkernij en zo. En ook minder lekkere dingen. Wij gaan van alles kopen. En ja, omdat wij daarmee iets heel erg leuks en gezelligs gaan filmen voor jullie. Omdat natuurlijk elke video met Omema super leuk en gezellig is. En sowieso is alles wat met eten te maken super leuk en gezellig. Nu eraf? Weet ik eigenlijk niet. Maar je gaat nu terug naar Eindhoven? Ja, moest ik niet via hier en dan bij Duivendrecht? Er geen mondkapjes bij ons. Dus we gebruiken maar onze sjaal. Ik heb ook geen handschoenen. Als dit maar goed afloopt. We hebben een aantal dingen uitgekozen om te eten, te proeven en om te filmen. En dit is echt zo lekker, deze. Oh my god. Hij is ook nog eens halal. Nou, ik heb iets gepakt. Als je mijn bril wordt beslagen. Ik heb deze sticks gepakt. Ik ben heel erg benieuwd hoe dit gaat smaken. Even kijken waar Siam is. Siam. Oh, daar is hij. Nou jongens, we zijn klaar met het boodschappen doen. Ja, ik moet wel zeggen, het is me wel opgevallen dat in de winkels mensen eigenlijk nog niet echt die distance houden. Wow. Nee, maar jongen. Hallo, ik kijk naar mijn scherm of hij kapot is of niet. Ik heb pas, hallo, ik heb pas gemaakt voor €200, jongens. Dus wij hebben heel veel boodschappen gedaan. Ja. Eigenlijk niet zo heel veel, maar ik heb echt vet veel betaald. Het is ook zo duur daar. Tuurlijk. Hallo, je betaalt ook voor vrachtkosten en al, vind ik. Oh my god, jongens. Ik heb iets van €60 betaald. Wat hebben we gehaald? Een beetje snacks en noodles. Ja. Deze keer heb ik een zulke mooie auto. Meema! Nou, goedemorgen, Rise. Ja, inmiddels ben jij heel bekend geworden voor mijn vlog. Dus mensen willen jou wel wat vaker zien nu. Het is denk ik de 20ste dag van quarantaine of zo. Ja, dag 20. Omdat het 20 graden is vandaag. Ja, denk ik al. Nee, maar dit is zondag. En morgen zijn wij 3 weken in quarantaine. Dus we zitten ongeveer 21 dagen, 20. Ja, oké. Okay. En wij zijn onderweg naar... Naar Novel, want wij gaan sporten. Dat gaat ook gewoon door in quarantaine. Ik heb hartstikke veel zin in. En we gaan jullie meenemen op de sportavontuur. Wij gaan jullie meenemen op de sportavontuur. Avonturen? Mensen, blijf alsjeblieft thuis. Laat je niet in de verleiding brengen door deze tiefkantieren. Dit is misleidend. Don't go out. Wat er gaat gebeuren vandaag. Vandaag worden wij afgemaakt, wel met een lekker zonnetje. Dus ja, dus dat scheelt. Dat het zo erg is. Maar kijk, de band ligt al klaar. Ik weet niet wat dit betekent. Dat is de band van de hel. Oh, dit is wel een leuke vijver hier rechts. Even een tussen erbij. Oh, fuck. Waar is die dan? Ja. Novel! Novel! Misschien zit hij in de band. Nee, Novel zit niet in de band. Novel is van stop. One and only! Dat wordt ready! Gaan we hierna naar de zon? Anderhalf meter, jongens! Het ziet er ook goed uit op camera. Het lijkt echt alsof je weet wat je doet. Wacht eens, wat is hier goed? Oh my god,
dit. Oh jongens, wat een spier! Wat een kanon, wat een kanon. Dit is echt een kanon wat je daar hebt, lieverd. Ik weet het. Ons bovenlichaam te trainen. Mm-hmm. Doen we niet zo vaak. Dat is iets wat we niet zo vaak doen. Dus we hebben er even een productief uurtje op zitten. Zodat we lekker de rest van de dag niet productief kunnen zijn. Want het is zondag. Nou jongens, we zijn thuis. Het wordt tijd om eventjes een shake te maken met proteïne. Hier notenpasta, proteïne, poeder en wat ongezoete almond milk en havermout. Mensen, ik raad deze shake echt aan. Hij is echt super lekker. Oh my god. Ik kan gewoon niet geloven dat dit gewoon gezond is. En gewoon nodig voor mijn spieren om te groeien. En ook nog eens lekker. Alright guys. Het is avond. Eindelijk. Je hoort aan mijn stem dat ik echt helemaal kapot ben. Na het trainen vanochtend met Farah ben ik eigenlijk naar huis gegaan en ik heb gedoucht, gegeten, mijn shakeje gedronken. Ik heb afgelopen middag eigenlijk helemaal niet gevlogd, omdat ik gewoon bezig ben geweest met een Don't Rush Challenge. Ik heb make-up opgezet, zoals je wel ziet, helemaal wimpers en alles. Voor een Instagram Don't Rush Challenge. En daarna ben ik eigenlijk alleen maar aan het editen geweest. En dat ben ik ook nog steeds aan het doen. Dit is de situatie. Die ziet er namelijk als volgt uit. En ik ben bijna klaar. Of eigenlijk bijna niet. Want ik zie nu dat die 52 minuten duurt. Ik had er nog heel wat uit moeten knippen. Maar ik ga in ieder geval de weekvlog afsluiten. Dit was mijn allereerste weekvlog ever. Ik heb echt mijn best gedaan om elke dag iets te filmen. Ik heb het waarschijnlijk ook niet goed geëdit. De dagen zijn waarschijnlijk ook helemaal door elkaar heen. Maar ik heb er zoveel mogelijk geprobeerd in te gooien. Ik hoop dat jullie het een hele leuke weekvlog vonden. Ik vond het in ieder geval heel spannend om te filmen en te doen. Ik ga dit denk ik erin houden. En dan wordt het gewoon vanaf nu elke week een nieuwe weekvlog. Dus thanks for watching. En vergeet niet om te subscriben. Want dat motiveert mij ook wel weer om door te gaan met vloggen. Thanks girls. Doei. Badman out and stunting. Kyle M tick like dumpling. Girl with big body jumping. Action ready for the